Ja. Nieuwbouw, het heeft vaak nog weinig karakter en het is aan de dure kant. Zo moet dit appartementje in Breda een kleine 400.000 euro kosten. Maar nu is het moment, schreeuwt de branche. Ik zeg nu doen. Maar ja, dat snap ik dat u dat zegt. Ja, ik heb daar persoonlijk natuurlijk ook belang bij, heeft u helemaal gelijk in. Maar wat is nou dat argument dat ons over de streep moet trekken? Als je ziet wat de energiekosten op dit moment voor aandeel zijn in je woonlasten, dan zie je daar dus een heel groot verschil ontstaan. Dus daarom zegt u nieuwbouw is daarom interessanter, ook al is het duurder? Precies. Dit appartement is 2 jaar geleden opgeleverd, maar heeft dus nog steeds geen bewoners. Op deze landelijke nieuwbouwdag kwamen er wel wat mensen even loeren, want nieuwbouw kan interessant zijn. Ja, dat het allemaal weer netjes en schoon is. Dat is een groot voordeel. Ja, dat is een groot voordeel, ja. Ja. Is dat ook voor u? Ik vind vooral verandering van omgeving vind ik ook wel leuk. U zit wel al heel vertrouwd, zie ik. Ja. Pas maar op, straks is die verkocht. Wie weet. Nou, wie weet inderdaad, maar voorlopig is dit nieuwbouwappartement in Breda nog niet verkocht.